dus ik wil het graag houden. Want ik wil een betere sport op zich, maar die ga ik dus nog net. En dus zit ik nog even op ziekje. Ja, en wat? Wat vind je leuk, hè? Nou ja, voetbal en alleen, ja, dat maak ik net ook van eens man. Dat is altijd wel. En ja, ik vind boksen net wel mooi, dat wil ik echt op, maar dat maakt niet. Natuurlijk wel. En want dat gebruik ik dat op strijd ook. Nou en dan kickboksen, dat is mij hetzelfde, alleen maar dat we biscoppen dat mij ook wel is. Zo is altijd wel. Nou en nou, dan maak ik maar een oorsport ziekje. Da prvi put, smej se, nemoj nikad biti ljut. Ako misliš da već čuo si sve